Ja, wat gaan we doen? 100.000 mensen proberen helemaal los te maken. Nou, gaat lukken hoor. Hier is Walter Kroes! Luister, dit is de primeur van de nieuwe. Viva Hollandia, wat inmiddels natuurlijk de sportplaat van het EK was. De nummer 1 op voetbalgebied. Die komt in een nieuw jasje. Ja, Zuid-Afrika komt eraan. Dus ik vond dat het had recht op een Zulu-versie. En dat gaan we nu doen. Ik hoop dat het weer diezelfde hype krijgt als 2 jaar geleden, dat toen Nederland op een gegeven moment tegen Frankrijk zo giga goed speelde. Daar was ik trouwens zelf ook bij. Ja, toen kwam hij op één de plaat. Toen was het in één keer raak. Ja, het zou mooi zijn als het weer gebeurt. We reizen naar het zuiden, het mooie Afrika. Onder Bert van Marwijk is het elftal opgestaan. De beste spelers die ons landje kent, ons grootste talent. En aan jullie! En we zijn er weer bij, en klaar. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. En legioen, dat laat de wil niet in zijn hek bestaan. Je hebt wel eens dat er een groepje meedoet, of dat de helft meedoet. Nee, gewoon van achter tot voor, alles deed mee. Ja, het bizar. De baas over de velden, dat zie je toch meteen. Met Robben op de vleugels, van Messi in de punt. Van Persie in de punt. Ja. Ik zit nog steeds met die oude versie in mijn kop. Van Bommel op de vleugels en van Persie in de punt. Dus van Persie, als je er niet in zit, heb ik een probleem. Dan moet ik mijn plaat gaan veranderen. We houden van het voetbal, we gaan het tegenaan. En weet wie om de gaat een heel. We zijn er weer bij en dat is prima. We gaan het tegenaan. Oké, klap in je handen boven. FIFA is natuurlijk, was al een knijter, dus het refrein is bij iedereen bekend. En ook op die nieuwe versie, ze gaan helemaal uit hun dak, joh. Nou, het is toch anders, het is een Zulu-versie. Er wordt heel veel een beetje bewogen en dingen gedaan. En, nou, het is te gek, het is echt gek. Dit oranje gevoel. Nou, we zijn blij. Jullie zijn op de beurt. En we zijn er weer bij. En dat is prima. Het hele Nederlands elftal zijn allemaal helden. Mits ze het goed doen. Ze moeten wel hun best doen. Ze moeten ons trots laten zijn op ons landje. Dankjewel en tot ziens!